Welkom bij een aflevering van Geloof, Hoop en Liefde. We zijn weer al in de maand februari. Januari ligt achter ons. We hebben veel mensen mogen zien in januari. En we hebben de mensen allemaal in onze naaste omgeving het beste gewenst voor het komende jaar. En nu zijn we in februari. Een maand waarin veel gebeurt. Waaronder carnaval. In heel Zeeuws-Vlaanderen zijn er in plaatsen waar flink carnaval gevierd gaat worden. Gemeente Hulst natuurlijk, ook in Aardenburg, Sas van Gent. Ik weet dat nog van vroeger. Mijn opa en oma komen uit Sas van Gent en wij gingen dan ook altijd naar de carnavalsoptocht kijken. En tegenwoordig doe ik dat met mijn vrouw, doen we dat in Aardenburg, waar ook neefjes en nichtjes volop meedoen met het carnaval vieren. Altijd heel vreugdevol, heel blij. Het is een hele bijzondere gebeurtenis, waarin iedereen samen van alles met elkaar deelt. En na de carnaval, ja, dan is het als woensdag ineens weer iets heel anders. Als woensdag wat ons het besef geeft, ook vanuit ons geloof, dat ja, het niet altijd alleen maar leuk is in ons leven. Niet altijd alleen maar vrolijk is in ons leven. Maar dat ons leven op een gegeven moment misschien ook eens ophoudt. En daarna hebben we de vaste tijd. De vaste tijd, een sterke tijd, waarin wij opgaan naar Pasen. En het mooie van carnaval is dat we heel uitbundig zijn. Als woensdag dat we het besef krijgen van ook van onze sterfelijkheid. En dan het vasten. En het vasten wordt vaak geassocieerd met dat we dingen laten. Minder eten, geen alcohol, misschien niet roken. Allemaal dat soort zaken. Maar het vasten is meer dan dat. Het vasten is ook meer over hebben voor de ander. Ook iets geven aan de ander. En eigenlijk zijn dat de werken ook van de Caritas uit de kerk. En daar willen we vandaag even aandacht aan geven. Wat kunnen wij nou doen om in die vaste tijd ook iets te geven? En de Caritas die heeft daar ook iets voor gevonden om daar een soort activiteit van te maken. En Marlies is hier vandaag aanwezig namens het bestuur van de Caritas en zal jullie daar wat meer over vertellen. Beste mensen, u weet misschien dat de Caritas ontzettend veel goed werk doet voor onze medemens en vooral voor de kwetsbare medemens in onze samenleving. En omdat het niet altijd even makkelijk is om mensen te bereiken, hebben we bedacht om een soort doorlopende actie te organiseren waarin mensen die gewoon spulletjes over hebben, en dan gaat het vooral om houdbare en verzorgingsproducten, om die af te geven in de kerk. Daar hebben we manden voor gezet. En dan zorgen wij als Caritas dat die producten terechtkomen bij mensen die het echt heel hard nodig hebben. Wij bevelen deze actie eigenlijk van harte bij u aan en hopen dat de manden elke week weer goed gevuld kunnen worden. Dan kunnen wij ervoor zorgen dat het weer bij die mensen komt die het gewoon heel hard nodig hebben. En onthoud mensen, geven is fijner en mooier dan te moeten ontvangen. Marlies, je zegt dat de Caritas spullen ophaalt van mensen die het nodig hebben. Maar kan je daar misschien iets meer over vertellen? Hoe werkt dat dan? Ja, zoals ik net al zei, het gaat om kwetsbare mensen in onze samenleving. En het gaat dan eigenlijk vooral om mensen die het helemaal niet breed hebben, maar net te veel hebben om in aanmerking te komen voor allerlei officiële instanties. Die groep, die willen we bereiken op deze manier. Want het is gewoon soms heel hard nodig. Dat is allemaal mooi, Marlies, prachtig. En zijn er dan ook speciale plekken waar je dan deze levensmiddelen naartoe kan brengen? Ja, die zijn er zeker. In onze streek zijn een 7-tal, misschien zelfs wel meer, voedselkastjes of ruilkastjes of weggeefkastjes, hoe je ze ook wilt noemen. En daar brengen we die producten naartoe en hebben we echt heel veel. Dan brengen we ze ook naar de melkkan. Dat is waarschijnlijk ook bij iedereen wel bekend. Een plaats waar je allerlei houdbare producten kunt afleveren. Mooi. Dus eigenlijk als mensen hun spullen hier afgeven in de kerk, is het niet alleen dat het hier zo bij de parochianen blijft, maar dat het buiten de muren van de kerk eigenlijk verspreid wordt over het hele gebied. Zeker weten. Het is niet alleen voor onze kerkbezoekers of voor onze parochianen bedoeld, maar echt voor mensen die het nodig hebben. Mooi. Een heel mooi initiatief. En ik denk dat het in de vaste tijd, dat mensen kunnen bijdragen daaraan en ook zo in het geloof, zeg maar, een tastbaar beeld kan geven in de maatschappij. Dat zou fantastisch zijn. Fantastisch. Ja, prima. Dankjewel, Marlies. Dank je. Dus beste mensen, kijk uw kast eens na. Hebt u iets over wat houdbaar is,
wat een verzorgingsproduct is. Het is hier van harte welkom.